We gaan zingen, want je hebt een prachtig liedje gezongen. Gemaakt, geschreven op dat geweldige Adele-nummer. Wat jij met de echte Adele hebt gedaan. Ja, zo puur kan liefde zijn. Ja. Maar dan vond ik je vertaling niet ideaal, eigenlijk. Oké. Dus nu dacht jij, nu ga jij me zingen en nu ga ik met jou meezingen? Ja. Oké. En als ik moet dan de zinnen zingen die jij voor mij hebt bedacht. Of die we samen gaan zingen. Daar komt het echt op neer. Laten we het dan maar gaan doen, hè, Bart Peters. Fantastisch. Als de regen striemt in je gezicht en iedereen zijn pijlen op je richt, dan schrijf ik je in een mooi gedicht hoeveel ik van je hou. Als de nacht je wentelt in verdriet en er niemand nog je tranen ziet, dan omhels ik jou en zing een lied, omdat ik van je hou. Ik weet dat je hier en daar nog twijfels hebt, maar ik verzeker je dat wij iets kunnen bouwen dat vertrouwen schept. Ik twijfel niet, jij hoort bij mij. Ik wil honger lijden, blijf weg uit bars. Kruip op mijn knieën langs de boulevard. En dan vertel ik jou met veel egaars hoeveel ik van je hou. Dat er stormen razen op de zee en op de snelweg van het smijt. Maar wij drijven met de noordwind mee. Zo raken wij elkaar nooit kwijt. Voor jou bedwing ik elk groot gevaar. Ik loop 1000 rondjes op de evenaar. Ik wil alles voor je doen, zo zie je maar hoeveel ik van je hou. Hoeveel ik van je hou. Hoeveel ik van je Bart Peters! We zijn aan het einde van de avond gekomen. Het is alweer zo laat. We gaan op het door. U kunt gewoon mailen hè, naar mannekepaal@vtm.be. Heb een hele fijne avond. Wat ons betreft tot aanstaande zondag weer. Dag. Da-da-da-da-da.